We beginnen de route over de centrale as bij Veenwouden, in de richting van Burgum en Huddegriep. Al gauw komen we bij het eerste obstakel. We staan bij de Zaanhuisterwei. Dat is de ondertrokgang tussen Noord-Burgum en de Koekhunne onder Veenwouden. Hier kan het autoverkeer straks onder de centrale as komen. Wat moet hier nog gebeuren? De ondertrokgang moet nog een soort betonstraat worden, de wand moet nog straat worden, het dek moet er nog omheen. Dit is een van de plakken waar het werkverkeer nog net over de centrale as terugrijden ken ik. Aan de andere kant van de Zaanhuisterwei gaat de centrale as verder naar een belangrijk nieuw knooppunt. We zijn hier bij de nieuwe Ovonde bij Kattenbra. Achter mij is de Roemweg om Huddegriep richting Lauwert. En dit is eigenlijk het centrale punt van de centrale as. Dit wordt eigenlijk het nieuwe Kattenbra. Daar komt er wel op deel, ja. Ja, dit is het grote knooppunt straks. Ja. Van de Ovonde af gaat de centrale as verder naar de nieuwe Roemweg om Burgum heen. Daar kun je flink avanceren als het aansklaar is. Dit is het aquaduct bij Burgum. Hoe vier je dat? Dat is ik al 4 heen kleercampus achter mij. Zie je nou de onderstempeling van het aquaduct is op dit moment er onderweg te halen. Dus we kennen als met materieel er onder terug. Dat ziet mooi op zo. Wat moet er aan de zijkant gebeuren? De natuur nog wat hersteld worden, want het is natuurlijk wat verrieden terrein. Ja, op de zijkanten wat nou betonwerk is, daar komen kort en staal platen zien aan. En voor de rest wordt alles nog groen zodra het aquaduct uit is, dan wordt alles groen. En hier komt ook het kunstwerk van Its Willemsma, hè? Ja, dat komt hier, hier zien we mee bovenop op een heuvel. Daar komt Its zijn ontwerp, zijn creatie. Zo'n oktober wordt de centrale as officieel openen. Daarna is de dik echt nog oren voertuigen te bereiden.